Stay tuned, Kulturu TV. Unom nee des koutu kwalek te de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn die aan de inwa atoso. Na te abiwa. Gedemotiveerde verpleegkundige of wat gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab money. Nou, voor de gek, kan mij storen voor de kerk. Je moet ook zo software aan mij verheerden. Nou, vliegende president. Maar de lastenverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luku kulturu TV traga. Mi lobi kwale wat ala de me luka programma di. Saudara at loy, at televisi mi esuku bos. Me op een boot traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mote unu na man pan het jaar. Kulturu TV. Kulturu TV, mijn naam is Alston Sanayong en vandaag zijn we op bezoek bij de heer Edward Belfort. We gaan praten een beetje over hoe heeft hij het jaar 2022 ervaren, want we zitten momenteel in de maand december. Isabi van ama voer a politiek van ama evalueren a jari 2022 in ADNA, maar ook andere actualiteiten. Wat ik nog bij moet vermelden is dat we, ik denk 6 maanden geleden, 7 maanden geleden, een interview hadden met de heer Edward Belfort, waar hij de meeste informatie had. Isabi, en je kiest informatie van hier en daar, soms mij tak in de brievenbus, maar ook doordat hij politieagent is dan, want toen informatie wakker. En vandaag de dag dan hebben we enkele koppen zien rollen, maar ook met name de Tori voor Marwina en in het drugsgebeuren. De mensen hebben vrienden naar money en allerlei zaken. De heer Edward Belfort, welkom. En ik zeg het steeds wanneer ik met u in gesprek ga. Dat agerslik u nou een waarzegger, je shisan na visie. Klopt dat? Nou, waarzegger niet. En ze zijn na versie dat kan de. Maar ik kan lukken dat ik vergeren die kost doen. Dan aantal zijn met taki en want toen man ben die me kwalijk, me voorspellen wat aantal zijn. En we zien dat alle desan dat no de. Akine draaibaar. Akine draaibaar, waardoor eigenlijk bij hem naftak next morgen akine draaibaar. Me was school vooral als schooljeugd dat ja, dat ik money van mij zomaar enzovoort. Maar besan niet me kwalijk. Me altijd omarm voorbeeldig gedrag. Ja. Maar allemaal mag of de staat voor corruptie tak ik heb een schone lei, ik hoor motivatiesessie of ik kan als corruptie. Altijd met elkaar samen. Me na 10 jaar ik bas correct karmi. Nooit een probleem voor mij nog. De man kan lukken met legacy. Na school toe, na ministerie, na alle pemioroko. Nooit want je kies wat negatief zijn. Omdat mij zorgt dat ik altijd met dat tapalek passie. Zo ben ik opgevoed. En ik hoor zo waardoor makkelijk de schoolleider, als schoolleider kan doen een beroep naar mijn tapu. En in dat 10 jaar, breng me alle 10 districten mee go. Ik heb zoveel ervaring opgedaan op de scholen. Per mij kan ik de kinderen hebben het moeilijk, maar de leerkrachten hebben het ook moeilijk. Vooral FASFA, onderwijs moest gino, wipino de moro. Eigenlijk ben je maar barapje moro. Maar de zijn dat die bij in het verleden. Alla buurt in Migroko. De buurt die beruchte of dat wel bekende buurten voor voorzien. Migro in alle de buurten dat. Abrabroki. Van Dijk, Land van Dijk, Jaso, Ramgolamweg. Alle de buurten dat ik ga komen. Maar nooit go in verleden voor go doen negatief zijn. Maar als je dat nou maar en de buurten dat je doet, want we zijn niet af maar vrede go in de buurten dat je dat vrede, omdat er zijn welgestelde mensen daar. Alleen hebben ze het moeilijk en dan je ziet dat je de man bij een kavel dat je trabajo die bij een systeem draait is aan boom, maar mijn grote buurt dat hij telkens nog met een volksbuurt. Meneer Cargetto volksbuurt. De heer Edward Belfort, we noemen de namen gewoon. We hebben gezien de heer Saya is aangehouden op basis van een historie. Is hebben voor wagi over onderfacturering. En
je hebt ook daarnaast de heer Bordo op een opsporingslijst en recentelijk ook nog toegevoegd aan de lijst van Interpol. Wat voor boodschap heeft u naar de jeugd toe? Want het waren mensen die bang naar money, mensen die de hele dag op social media waren. Isabi, en kortom, het thema bijna of a kern was geld, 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 geld. Toch? Wat is je boodschap naar de jeugd toe? Want eigenlijk, a jeugd is chic, dat ja, voor pedemank moeten we money evalueren de soort sandisi. Is het voorbeeldig? Steeds dat naar mijn brada. In afkarne, misref ne karne, omdat men want speel op mannen. Op de man, ja. Isabi toch, met takke algemene zin. Meneer Karning, meneer tak gomit norma met takke algemene zin. Norma neem ik kwalijk, algemene zin met takke. Isabi. If een gemeenschap ziet dat bijvoorbeeld Tamara was maar op, dat begin, zijn bij money, dat begin wakana money, begin fringa money, dan je moet begin vragen jezelf af, wat doe ik dat money? Dat is normaal. Twee, voor zij dat kan je fringa money. Je kan plegen op je onderzoek toch? En dat na asansang mi bij waarschuw aan jeugd, voor takluko. Let op, nog ik money zomaar voor me, want die is een paar van money. Mijn achtergrond naar scouten, intelligence voor scouten ook toe. En mijn maakt een probleem, vooral de schooljeugd niet. Dat is de toekomst. Die deden in scoren, maar zo zoetjes aan, door mijn scoren met diploma, hoping. En dat is ook wel een start van Libië. Daarom is het dat, if one man deze egi aanleiding voor een schooljeugd zijn op een bepaalde negatief effect op een schooljeugd met hun doen en laten, gedragingen, gebruik krachttermen of een fascie voor uiting, dansie vooral, de matak naar dansie, hoe je dat laatst van Milo's, met het bare score in 4 op 24, donderdag 24 november. Maar schoolfeest bij de, hoe je van een misdrag, de schriftdraad. Dat is altijd tot takje. Omdat wanneer je jong bent, besef je niet dat wat je doet, je kan achtervolgen. De jonge kinderen die daar waren, neem aan ze zijn tussen de 16 en 20 jaar, dan de uitdesreef van Fassi van een Fiti. Jonge vrouwen daar gebukt, daar achter een jonge man, in Sabi. En een film dat hij tegenwoordig, alles is op het net. En tago op het net, die dan maar voor hem horen, trama abene telefoon en kibring. Maar dan ben je tussen de 16 en 20 jaar. Dadelijk ga je komen tussen de 25 en 40 jaar. Nou, in een fase dat hij, je zoekt een werko, je zoekt een partner, ching okong, en ik vind een werko en een film met achtervolgen. Dan ching je groko de chance aan dat. En je partner Osheng. Want als dat kan je alleen voor Boroko je Libi. Als je achtervolgt en kan je de directeur naar een pressie of je Boroko naar een pressie, de mooi of de trorechter. En je spreekt recht en een verdachte kon dan filmen. Maar mevrouw de rechter, wees hier. Of meneer de rechter, wees hier. Nee, vergeet ik dat ik idool zoals aan. Maar je achtervolgt en lange laatst even een lukoboom. Ja, ik wil die bouwen. Dus daarom heb ik altijd mij stimuleer voorbeeldig gedrag. Misdrijf, ik probeer voor het misdrijf altijd voorbeeldig, omdat mijn gedrag kon negatief in de publiciteit. Te interview me, in een me kost dat taki. Mino doen, in een me chompe falma aan, mino doen. De soort van dat die 100% in een fenomeen. Trauma kan doen, is dat kan gebruiken krachttermen. Het is up to them, maar handel of heel doen en laten is binnen de perken van wet en recht. Waardoor men een probleem. En if je doet aan commitment man, ik ben niet te groot om sorry te zeggen. Ja, dus zo was qua jeugd. En maar los maar best aan die me kwalijk. En die na de wees je dat ik nou blijkbaar. Ik bereken dat ik heb een loopbaan bij de politie gehad van bij KAS 20 jaar. En ik zat aan ingesloten bij KAS even zo lang.
bij werving en selectie. Ja. Ik ben de docent naar school toe. Heel vroeg. Ik was streepie, ik was recruit al en dan was ik al docent. Ik ben die instructies aan mijn leeftijdsgenoten. En met daarna werving en selectie als parttimer aan ingesloten 18 jaar lang. If je nou boem in het aanrapen. Ik praat over de tijd van Monsel, Hunsel, korpschef Braam, 3 korpschef me kijken. En altijd te lecten bekom binnen, maar ik zend Karbel voor. En ja, trekker. En de maas nefreve trap, natte luku, familie ik onderricht. Het eerste arrestatieteam voor Srana, mijn bediening en drapen schreef de Hollanders. Eigenlijk de man bewan chami go Holland, na mina bewango. Maar wie gaan mijn kwaliteiten, de man ben ik afspraken dan aan mina wango. Ik dacht nou, mijn bunja na Srana. En zo de man tegen de man van het team. Een arrestatieteam. Ik had maar 1 streep toen. De man dacht, ik moest trainen naar team. En zo, ik ben trainen naar arrestatieteam. Fysiek-mentale training. Ik ben het eerste arrestatieteam voor Srana. En dat was 94 opgericht. Wij waren het eerste land in het heel Caribisch gebied samen met het arrestatieteam, Suriname. En naar internationale maatstaven, Nederlandse instructeur kon trainen uno. En mij hebben de hoog aangeschreven dat bij de Masabi, bij de Matak, deze man is heel goed, hij moet het team trainen. En zo ben ik ook. En zo, dus naar school toe, ik doe alles aan mij moest doekbaar. En misschien dat je wat gedragen voor een bepaalde sma, wat beïnvloedt aan je negatief, van je geen probleem, dat altijd moet waskomen. Omdat straf also no denasrana pe mi no go ete, vanwege mijn beroep. Ogri no denasrana sa mi no shi ete, karwan kong, mi shenkba. Misschien andere spelers, of wat chitra voor, maar mi shenkba. Maar de ergste tot de eenvoudigste delicten, mi shikba. Moord tot eenvoudige oplichting enzovoort. Alles al mischikbaar. Isabi? Dus waardoor mi en wasko aan je altijd let op. Nog eens chepif man. Omdat je vrijheid naar je gezondheid dat je toe waardevolste zal is aan kado geven. Je don't want doen sani de gosroto Israël of masroto je want koile kwa leeuw. Dan ben je ontnomen van je vrijheid. Geniet voor je vrijheid en zorg ervoor dat je gezond blijft. Isabi? Laat jouw gedrag of voorbeeld zijn voor anderen. Ik moet alles samen doen. Ik had een voorbeeld naar mij in positieve zin. Ik ben 3voudig Surinaams kampioen karate geweest. En een karate kennis samen abi. Die draag je over naar alle scoutman. En zo bij arrestatieteam ben je karate les ook. Zelfverdediging. En werving en selectie, daar was ik docent zelfverdediging. Jaren. Alle die teams hebben kom. Wie soort team? Nami betrainde man. Van burger tot politieman. Tot een gespecialiseerde eenheid. Ik bedrapen, ik les, instructies. Training. En zo heb boeitechnieken, aanhoudingstechnieken enzovoort. Ik bedrapen. Vuurwapen gebruik, alle de zaken. Ik beheers dingen. Isabi. Dus. Misap sana uiteinde na straf voor jou scouten ook kon je olong kibri en olanga je maar kibri. Dus alle de zaken mi doekbaar opsporing mi bij de opsporingsunit interventie eenheid voor scouten. Dus misap van opsporingswerk ook doen. Isabi drugsbestrijding mi bij drapen toe. Misap van doen daarom ik met de man. No bemoeien naar drugs. Blijf ver weg van drugs. Libi wat eenvoudig libi. Maar een lange pakkie of een biggie pakkie, die ben dadelijk ook een probleem. Maar lief de michi. Ze gaan bij op mijn man gaan niet belangrijk. Die na die, wel of de na de morgen of de man kostraat arm. De man kostraat junkie. Ik heb me eenvoudig. Ik heb die money nog langer. Ik ben een eenvoudig mens, dus mijn liefde was normaal. Dus dat maakt me want dat na jeugd voorzichtig. Not take money aan voor zomaar. Het is verleidelijk money, maar altijd onderzoek. Papa doet veel money. Ik heb een probleem te met money. Ik zeg toch afhankelijk geschenk samen gimme. Ik heb een probleem. Ouders onderzoeken je kinderen, praat tot die kinderen ook. Laten we de toekomst goed voorbereiden. Maar de toekomst bedoel ik de jeugd. Dat is de toekomst.
Want familie, mano, ko haar mi probleem era. No probleem, no, mano, ko haar mi probleem. Misha hier cirkel ba. Ik zat aan ingesloten bij kas 15 jaar in de rechtszaal. En daarom ik was toeka toch. Dat vandaar uit, ik doe rechten. Dus, zal no desa maar ook kies me dan. No. Maar stel vragen toch, ik heb geen probleem. Daarom, te vrij, osso midden. Osso midden, dan heb ik gezien, met tuin en de moment dat ik ga naar gym, ik ga gym. Nou, trapres me go moro. Daarna osso gym. Klaar. You know, she in die dancing aan de zaterdag of me moro. Grap een probleem kan komen. Tenminste, dan gaan we plantjes bezig, dan me geniet. Dan geniet u. De heer Edward Belfort, u hebt zo een beetje, ja, een voorlichting, meester Belfort. Maar de heer Belfort, het jaar 2022 is zo meteen om. Hoe heeft u dat ervaren in het parlement, in de Nationale Assemblée? Toch, de bijdrage die u hebt geleverd. Hoe hebt u dat allemaal ervaren? Nou, veelal met microfoon uitschakelen voor mij. Met haar vinger aan de pols der regering. In het begin die de man kon 16 juli 2020. Iedereen was wel enthousiast. Maar schreef jaren dat hij misschien bearrechte per mij go. Zij psano na sami beshi toen. Toen was het de man betak Belfort wat brok aan regering. Belfort heeft vallen regering aan. Hij had allemaal maar een positie. Isabi toch? Terwijl mij bos dus misschreef. Dat ik no een kripos, mi post na DNA. Omdat mi sap sa. Ik hoor en ik va alibide. Dat je een bepaalde man contact van voetballen play toch? WK. Dat je dat jong Frankrijk door een halve finale toch? Dat de man stel het team op. Maar stel een Frans team op. Dat je een massa play gewoon normaal komt naar Frankrijk aan mijn bronbanji. Dat maar saka bappe dat de maar potamandati. Dit is een man dat de maar pot in Frankrijk kon laten play. Frankrijk kon 100% Frankrijk kon laten play. De man vervangt de keyspelers. Puro. En zo weet dat. Meer wanneer Dembele. Mensen hebben de speler niet gevaarlijk jaren. Maar meneer Lukubal. Maar meer Dembele ook toe. De maar voor Dembele, maar voor Bappe. En dan gaan Russoet nog of Famanen. Griezmann of minstens afvallen. Ja, je ziet dat. De maar voor de man, de maar pot. Wat doen mensen eigenlijk een bronbangi in de nationale compa voor Frankrijk. Dat is drie dan maar dat in Frankrijk al laat play die. Dan maar dat midja sana Lukubal. Nou dat no, dat mij play maar dat no, dat moet laat play. Dat moet laat play. De massa michija dat moet laat play. Dus de man op begin play het hè? Afvolgens niet dat mij sigi, dat je de speler die op tel Frankrijk al laat play. Frankrijk al laat play. Maar Mino, die meneer Lukubal, Mino sap de spelers. Maar dat no, Frankrijk op play toch, Frankrijk nou wereldkampioen toch. En de matraga. En dat no amandati. Amanda lekki, amanda links bij kan play, maar lekki lukken de wat amanda na skagri. Amanda lekki, amanda laat play. Is dat zo? Dat mestre aan jou, maar je zou ervaren. Je tak de maar klaar, ik ben eerste 5 minuten. Look up play, hey. Je tak lukken de maar win play, mestre aan jou, toch look ama kies maar eerst tak Yoshi dadelijk. Bakawan kwartier, alepi. Eerste bal die op Frans doel. Wat voorbeeld ja, hoe dat kan moet kozen, wat voorbeeld. Is dat zo? Tweede bal komt ba, tweede moet ik nog maar Frank. Hij slag de malas play. Dat ik sabi betegi. Dus ervaren dat je ziet eigenlijk de pelle maar go. A Frans team de de keyspelers, potwalo swaki maar en die mensen op de man. Dan begint hij met de malas play. En precies zo. De missie eigenlijk regering go. Dan de twee spelers staan de naar lok toe. Tak de mas no mas zitten. De man no mas zitten. Maar mi dat die na toch de mij kon rapen mee, het zal de mij takkie toch. Dan mi tak de mas no mas zitten. Nou allemaal is er aan mij. Want de man no China zitten. A koers no bekreete. 2020 a koers no kreete, a koers bi kring. Mi denk september 2020. Dat na unificatie nou? Ja. Ook dat olieprijs no bekreete. Maar toen mi begin takik batak brada ano gobung. Ano gobung dis no beda bodulet. Allemaal ben niet meer kwalijk. Tide na di te we mit demande ma tak boy ibe takasa nyong. Ibe takasa yo lukup sa ipsa yong. Na dis ibe taki. En lok ba ito komoro erg. A koers op sa
40. Brief me. Net zo met tegen de matak. A olieprijs op staat 30. Ja. Met een koers op staat 30. De man bij brief me. Dan AVP bij collega tak ja, even koers door het 30 dan oppakken. Ik jump direct tak abong. Dat door het 30 me pikken je baka. A door het 30 me pikken maar ik tak pakken no. Allemaal pikken moro. Allemaal pikken. Omdat ik koers doen naar richting 35 ga ik go first eind van jaar die. Dan baka eind van jaar, januari, wacht die uno toch? Allemaal soete bombel. Dringen por sopi poti neski de massa verstal ik mee. Ne go buy sopi, mi no go bromi money na bombel. Maar def mi rustig. If de tramai sutu, de mai sut dim de matak de mai yagu takurisat. We a bombel sa de mai sut oriada. In januari, no takurisat nom de mora srana. Tu takurisat nom srana abino no de. Alleen daar loopt toevallig een bestuur van Conor. En de mata na bombel ya yagi de magwe na stemming. Dus zij zijn nu na sami beschikbaar. En na her jari me aso met kaarten problemen aan. Na ziekenhuis, na sociale instellingen, na een samenleving van aso equisa samenleving. Met kaart aan, president de kondape, me stel vragen. Amai doe ik maar verstaan dat ik me stel van vragen. Isabi? Me stel vragen voor schoten toe, lekte moest qua in zee. A minister drapa, schrijf minister die zei amoxie. Lekker recruit kiezen naar schoten. A kon solliciteer. Dan ik kiezen naar opleiding. Was geen sterke speler. Maar natuurlijk, die bepaalde man met de mastoen door, want ik bereken dat jongen. Hij moet trouwens sterke speler later, maar je ziet dat hij even slap. Is dat wie? En zoals aan bego. Waardoor mij afbreken ervaring. En ik kan tegen taki aan regeren die na de slechtste regering Sassarabe op ooit. En dat is zo bij begin taki tak onderling de mij fetier hè. Wala man bij brief me. Omdat ze no bij kadoro. Mi tak onderling de mij feti abop e fight up fi happy e fight abop. De man bij brief me de man tak aak na zomaar staan met taki uiteindelijk zak op sta. Abos kadoro toch. Abos kadoro openlijk af je nyama president en omgekeerd. Is dat bi? Tasan kan weer bij die passen nog als ik of kaster dat de mij smoka vrede spreek. Voor lauwe volk. Maar brief me telek nu na schrift van de godoro. Via P en fight abop en omgekeerd. Is dat daarom ik de maas dus dit dat in het belang van Condre. En vanaf 2022 me begint takasani. Normaal ben ik serieus. En die daarna die de mij shitak e. Ik heb het akkoord die akkoord is kremoro. En net zo a herjari mi kardesan in het parlement, buiten het parlement. Eigenlijk, alle sectoren staken ba. Ja, dus dat zou mijn volgende vraag zijn. Want het is voor het eerst voorgekomen dat alle sectoren... Tanga surubet srefi, qua strati. Nou, eigenlijk, maar de mij tak surubet na monimang, maar oké, laat daarvan toch. Ze zijn retailers, toch? Retailers. Maar ook de mensen met een beperking. En dat hebben we voor het eerst gezien in Suriname. Hoe we gaan om naar een situatie? Schriftgeschiedenis. Joe Biden elko, het grote Amerika elko, Europa kijk, de mens met een beperking is op straat gekomen door te doen van Santoki naar Brunswijk. Yeah. En de mens met een beperking heeft het heel moeilijk. Alle zijn met kaart aan in het parlement doen. De manieren, maar slechthorende, slechtziende, slecht ter been, is dat toch? Alle de man dat kon strati. Want amoni zei gide man no sari. Nu imsi wat 1000 schooluk lekwa 100 schooluk. Zij man bijna 1000 schooluk no de. Dan zij man bijna 100 schooluk 2020. 16 juli 2020. Abe de wat donderdag. Isabi? En ad dus schooluk no de is zodanig ontwaard dat de mens met een beperking, jij denkt maar met een beperking. No, maar move more. No, allemaal een beperking. Hersenen naar de mens met een beperking. Het grootste deel heeft een financiële beperking. De verpleegkundigen, de leerkrachten, de politieambtenaren, de militairen, alle die maar staken. Alle die branchen dat die staken. Na justitie, de griffiers. Parket, ook toe parketsecretarissen, staak, werkneerlegging. Voor het eerst, 8 griffier, een parketsecretaris,
zijn academisch opgeleid, zijn allemaal juristen. Maar zo zou het ook je doen. Ja, dat er academisch opgeleid. Staak, specialisten, hoog opgeleid, staak. Zou het ook je doen, dat maar zou doen. Dat man extra heer ammonie voor rechters, naar officieren, naar PG. Dat man beloont de force. Mi begin takasari, tak luku. Je zoekt een probleem. Want een rechter normaal werkt als een griffier. Een officier normaal werkt als een parketsecretaris. Dan de maat je pluis het dossier uit. Je zou bijna een griffier in elkaar proces verbaal en pluis alles aan uit de rechter. Naar een rechterhand voor een rechter drapen. Dan je ondersteunend personeel money, verhoging, maar je rechter. Met de kennelijke bedoeling voor sta in de keus naar de groepsmandat. En Lucas heeft zelfs dat mijn staak. Is je? Verpleegkundige, de takte de weri. Want dat raakt niet publiciteit makkelijk. Althans, voor salariscorrectie enzovoort. Of materiaal zal mankeren. Maar, gelukkig academisch atossen. Medisch verbruiksartikelen nog de. Operaties kunnen niet doorgaan. Ziekenhuis loopt leeg, specialisten gaan weg. Analisten gaan weg. Een analist die werkt in het lab. Die analyseren materiaal. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Urine, ontlasting of speeksel, noem maar op. Daar werken ze. En een arts kan niet zonder het lab. Want we zijn gezond, maar zij die niet gezond zijn, if je hebt ziekte en het is een inwendige klacht, eerst is dat dat er doen, of ze niet prikken. Dan gaat hij naar een prikpunt, je bloed wordt afgenomen, een deel van je bloed, en dan wordt het gestuurd naar het lab. Om daar te gaan kijken, want alles aan zijn ipsen dan ga je die bloed weer, vaak genoeg. En aan de hand van analyse, dat er dat zo'n behandeling moeten schrijven, zo'n medicijn moeten voorschrijven. En nu als ze dat nog maar vinden, in plaats van de analisten materiaal naar de voren komt. Als het grootste lab van Suriname. Zo far maar Santo Kicharenko. We tak to weri, pot money naar zorg. Ano doen? Nu de matak de mogen bouwen, moderne gebouw die volgens gezondheid. En de zorg bloeddood. Medisch Mungra Centrum. Idem problemen. Maar wie naar ziekenhuis, problemen. Alle ziekenhuizen hier in de stad. Problemen. Wanneer ziekenhuis idem. Tekort aan medisch verbruiksartikelen, medicamenten, RGD, artsen enzovoort. Police hebben ook hetzelfde problemen. Een en al opstapeling van problemen heeft gemaakt dat het volk nog vertrouwen in Santo nog Brunswijk. Geen vertrouwen meer, zegt u, de heer Belfort. Het is nog een jaartje. Als we tellen 2023 en dan bijna 24, want zo voorbereiding begint tref. Hoe voorbereid bent u op de volgende verkiezing, de heer Edwald Belfort? Want we hier het pas drie toetak pagers like belly ook wat NDP. Maar ik weet niet, wat zegt u daar? Wat is uw mening daarover? Nou, ik ben het kenbaar. Ik ben de maar zei jumpen. Maar in elk geval, na ABOP 100.000%. Nooit morgen. De matak in politiek in mag tak nooit, maar mi attacking. Ja man. En dan rekt tempelen mij go, allo misan. Allo en belang van volk. Vanaf begin mi takken toch. Mi hoor ook ja partij, allemaal sabi 2015, 2020. Nou wama no bebetaki. Belfort in en buiten Suriname. Jana straks 5 mediahuizen. Interview me in one day. Ik vat die zonde, dan naar 3 keer naar Holland, bel me. Interview, soms 1,5 uur. Mi wou taki namens een partij en een partij ben kro. Baka wens, de man, eigenlijk, de man berekent dat de man doen wat had sani. Voorzitter kon in een fractiekamer voor ABOP, dat was 26 februari 2021. Maar ja, gimi voor uit de fractiekamer.
Me look at me tak Miyu Yagi. Miyu Yagi. Me ne goe. Me behoort tot een fractie. Echte amarigeri na kami. Ernstig. Verstrong. Pire eigenlijk van bij Pire ay na zondagmarkt drapen na Kwata markt. Die af de man. Prijzen. Rigeri na kami ernstig dan is dat maar de menes minogwe. Dat ik meneer vrede you. Maar Yoshi zou opstaan. Nu waarschijnlijk wel een aantal waarschijnlijk. En dan bewaren. En akina het draaibaar. Maar dat hier voor mij. Dat was voor mij de druppel. Dat Abob nooit meer. Maar Temi ook dat Abob naar een partij. Naar sa en takina dat moest opstaan. Nu aan een partij, aan een partij, één partij. Daar ben je tak nu bij moest taki. 2015 kom ik 2020 aan bij de partij. Of voorzitter naar bij taki. En overweegt u ook nog om uw eigen partij op te richten? Of zegt u gaat gewoon aansluiten? Nou kijk, in elk geval. Ik ga naar NDP. NPS, de bestaande partij die is maar een kleine politieke partij? Nou, ik zou het eten. Maar ik kan zeggen dat de huidige partij en de coalitie, in elk geval de bestaande politieke partijen, ik ga zoeken aansluiten naar de partij. De NDP is niet mijn keuze. Ook toen de wansa die naar oppositie jaso, in de coalitie, en dan mijn keuze. Maar bij mij harmi, dan ik ga ik ben een standvastige persoon. Niets moet, hè? Maar in het belang voor Srana, ik denk dat ik menos doen ook zo, maar beweeg politiek. Ja, en toch nog een vraag terugkomend op de ABAP. Denkt u dat ze in zetels achteruit gaan? Komende verkiezingen? 100.000%. Even naar Lukebong. Als van jou kan je lullen noemen, ABAP moet Lukebong. De mensen adoreren bepaalde man in een partij, want bepaalde man in een partij moet Lukebong, dan doen ze het. En dan doen ze het. Maar aan een gado, maar aan een afgado. Niemand is God of een halve God. If een partij Eurokoga samenleving, Uboshen, duidelijk Uboshen. If een partij bij Eurokoga die op binnenland of een bepaalde bevolkingsgroep, ook de Uboshen. Maar een partij die enkel en alleen maar voor eigen belang. Hoe je naar de concessies zou je maar kiezen? Hoe je naar de taken zou je maar kiezen? Functies zou je maar kiezen? Is all friends and family. Alla twee partijen doen. Hoe je naar Sabaku-project? Bij mij kon ik adviezen. Eenmaal Sabaku-project Boskadoro. Ik geef advies dat lukt. We hebben mijn kavel drapen, maar er zijn honderden kavels daar. Honderden stichtingen maar op. Als je de stichting is, krijg dat dit kan niet. Maar minister voor GBB, het tekent naar mij een concessie. Ik geef een grond. Bouw rijpe kavels. Bij Abi, de vereniging rechtspositie militairen. Ja, bij de vereniging van de verpleegkundigen. Ja, bij de vereniging van ex-militairen. Oud-strijders. Ja, bij nu de mensen met een beperking. Die hebben politieagenten. Die hebben de doorsnee samenleving. If mij bij dat president en mijn advisering, ik atoon karakter. Ik atoon tak adegi a samenleving. Alle den percelen sa amataka parkeerdrap en sabakupreem. Bouwreep, verharde wegen, nusvoorzieningen zijn dan aangebracht. Gestel dat het leger 6000 man sterk is. Gestel hoe dat kan dus hoor. Ja. Je mag niet aangeven hoe groot je leger is. Ja. Dan met de president begin de 100 urgente gevallen van militairen die geen perceel hebben, die geen woning hebben. 100 van die kavels. Aan de vereniging rechtspositie militairen. De ex-militairen, de Massambestri in de Binnenlandse Oorlog. Gesteld dat hij ook toe, goed 1000 man, misschien niet zoveel, maar begin 150 kavels aan ze.
Je hebt je 250 aan het leger gegeven, toch? De verpleegkundigen, die krijgen 100 kavels. De mensen met een beperking, ook 200. Was 250, 300, 450, toch? De politieagenten, 100. Ja. Echt noodzakelijke gevallen, hè? Ja. De landsdienaren, 100 ook. Elk geval, de rest verdeel ik voor de samenleving. Ja. De samenleving is dat, inderdaad, jongen, president Luko Uno. Ja. De mensen met een beperking zou heel blij zijn. De militaire idem, de actief dienenden, zowel de gepensioneerden als de ex-militairen, de verpleegkundigen idem. Maar dat de mannen doen. Ama taka parkera project, maar meer tak de bij bouwjaren. Of de neem goluko in gofugo. Het nieuws heeft ons ook bereikt. Dus een van die dagen hoor je wat ik gofugo sa epsatapa a project serefi. De heer Belfort, tot slot, het is december. Uno denkt dat we een gesprek zijn in december met de heer Belfort. Maar wij van Kulturo TV willen u sowieso bedanken voor uw bijdrage die u levert naar de samenleving. En ook vanuit de politiek. Weet u, uno mag abwansei, maar eigenlijk doordat je komt op een platform, je tak naar people ook toe. Het kan zijn de coalitie, het kan zijn ook de oppositie. Maar het is die boodschap naar de gemeenschap toe in december, de kerstdagen, december. Dan gaan we dit gesprek afsluiten. Ja, even nog komen naar Kulturo TV uitzending van jaar. Die zien het Donami, het Donayu. Wie is Tamara, ik kan komen baga, herwiki met de ter beschikking. Maar mijn boodschap naar de samenleving. Kijk, we zitten in de laatste maand van het jaar. Het is bijna de helft van het jaar al. Van de maand. We zijn bijna op de helft van de maand. Het is naar 11, hè? Dan maar naar 12, naar bijna helft hoe dekbaar. Maar actie samenleving. Hoe let verschrikkelijk op in het verkeer. December, nou moesang. Voor hoe dit is in het verkeer. Met begi uno. Uno dringi da go baka na stuur. Ja mama abwam chinsani. No go fala ma aan. No go tek 2 punt tapa ma. Maar spreek als rustig. Je was rustig sfeer na ma. No dringi da go na tak jongen je sora ma tide of omgekeerd. Een vrouw op wat trobanga wat tra vrouw nee. Ko lobby ma kanra. Maar vooral, no go give more money uit dat strek noodzakelijk. Omdat, if alles aan waka boom, hoger dan 24ste van Mundis, dat is over ongeveer 12 dan wel 13 dagen, dan is maar ook kies de money. En dan heb je 6, 7 dagen voor het eind van het jaar. No bossa money in de 67 CBDDC. Want januari, wacht je daarom ik dan mij klagen januari dat januari nou een lange moon. Januari, abi, normaal die december. No go drink soppie, no go bro you money na Bumble. No go buy kerstverlichting en van de van doen, want je hebt money eerste, tweede week januari, derde week januari. Na pas eind januari, je kies money bakayara. Nog wat drinks op je dat je go baka stuur. Mensen, sa een rijbrom, sa een rijfiets. Hoe draag wat reflecterende hesje. Ook de voetgangers. Ten nader van kruising met Biggie Uno, het zij. Eigenlijk alle weggebruikers. Alsjeblieft, doe lek je dat dit op een voorrangsweg. No race. En als je dit naar verkeerslicht, als dit op ready. Als je op een tap groen vooral de brandfietsers. Nog die plan gas risgue. Je na eerste maar sang risgue. Want akang atrama tapa trapasi. En ze koef haar oranje voor agerfaya. Want ik moet voor groen go naar geri. Dan mijn pompa gas komen want dan maar stop. Dat een aantal meters voor sa
Amadoro a kruising, dat je op tap ready. Amalera, amai popukas ete wat amama psa a kruisingsvlak. Dat you know, a je op tap grungiu, dat je baskas. Amoi strepi 50, 60 minuten kom een barkimeter moro fara. Amai maskaderi is king. Dat je moest denken, daarom ik temi den verkeerd leg, afijn je jump op grunjimi. Wacht ik 1, 2 seconden. En te met trek op mijn lukken uit mijn ooghoeken. If verkeer net komt op een kruisende weg. If na net die, lukken even net je luchtbundel ik kom. Je voeten moest de morgen tappen rem dan tappen gas. Alertheid geboden mensen. En if je want veranderen van richting, lukken even verkeer en laten toe. If you are halwa wagi in of you voorrijder in, luku even verkeer en laat hen toe. No go haal in een stilstaande auto of komt dat trafasi. Mensen uno abra fes een stilstaande wagi. No abra apasi fes een stilstaande wagi of bakka een stilstaande wagi. Vooral schoolkinderen, let alsjeblieft op wat tawagi hargwe. Dat je no minder passie. En trouwens, je kan dan een bepaalde snelheid, maar dan verwacht je. Dan raak je in paniek nou. Kan je wel abra passie. Ama strep je. Ama schep je. En te van een tapa visruit. Nou lek je van een tapa harde vlak tap stoneren. Dan je de nak tapa visruit. Ama die gas kan je 30 meter more varen. Lullo van wagi. Van het bakatapi. En je de tapa asfalt. Tweede slag. Schedelfractuur. Ja, dat. Dus let op de sandis mensen. En in een periode van moedisi, ook toen de man een lange vinger waka. De man, waka lange voermoney. Even de nodig, no weer goed sani. Go strati, go winkri. En show dat pe gewoon zo. Isabi, wat? De man luru. No waka lange voermoney in je tas. Sakrollers de look boom in een periode die zie je also no brong. No libidem chin wana also tak edo bori nya die zeggen dat even kan bora nya libgideng. Brandbare dingen buiten bereik van kinderen houden. En net die teogo sribi, je moet sappen alla sroto van also de. Je moet een vluchtplan hebben besproken met je gezin. If sopsa dat wat doen. Suma op belskoten, suma luku, suma letfaya, suma mekibari. Zijn afspraken die je moet maken met je gezin. Met eigenlijk je buren ook. Op een app groepen. Voetak, hey, buur meer, zo'n sani, app ik naar groep. 3 of 5 of zo letfaya direct. Mekibari direct. Waardoor afvoerman of de voerman zijn bekend de molongen. Toen staat niet naar de mafianti. Lawaai en licht. De toe el dati. Na voor mafianti. Lawaai en licht. Maar nog op plek dom dapper je go dat je go vallen maar de mouse soetieren. De mouse soeti. De rest toch lukken dan als de man kon lukken of ik kan herkennen zodat Tesco to ko ik kan gisco to assignalement. Awagi herkenningstekens van wagi. Sroto you also boom. No libinyo dip chi ina also ewang. En dan kies bezoek en dan in de jaren die heb je moro. In de zap, zal je doen naar camera. En de camera tek faya. Oso brong. Dan na tampe. Je know maar bouwen oso moro. Maar horen chatu, maar horen libent op desandati. Want we kunnen heel veel praten over veiligheid, over voorkomen van criminaliteit, over voorkomen van berovingen enzovoort. Maar men neemt aan dat de Sansami Gijaso zijn algemene richtlijnen per allemaal kan vinden schrift terug in Asani. Even binnenkomen in een uitzending voor Cultuur TV een jaar die zien. We beginnen allemaal ook toe het team voor Cultuur TV fijne feestdagen toe en zalig uiteinde en veel voorspoed in het komend jaar. We hopen dat Cultuur TV ook toe bezuinigt, want a komend jaar een tof morajaar die dat ik kan garanderen alles maar meneer schrik je nou man. Dit is na begin a film begin draaien, dit is na begin van film. As pampisi no ko ete.
Trajari as papisode, kom in 2024. Regeer zijn Satoki naar Brunswijk, noma setting. Nee, schriftschriftje. Is al gebleken. Zijn 2 mannen daar die op nog bestuurlijke en de mannen teki adviezen voor sma of voor verdediging van economisten in Suriname. De mij go de EGW, daarom ik akondre naar Panya. Want nieuw orde moest ko in Suriname. Voor zit Suriname. En met die mooie woorden, ik zou zeggen de keiharde woorden. Het klinkt ook zo keihard dat de manoma zitting. En de mooie woorden van de heer Edwald Belfort sluiten we dit interview af. We bedanken alle onze luisteraars sowieso. Zij Arki de heer Belfort. En mocht het zijn dat we weer moeten komen, dan komen we. Maar ik hoop dat ik afkom. Want eigenlijk een periode die moest wat smoother als het aan mij vraagt. Een olieverhoging in een maand, morgen en niets. Men zeggen het is klopt ja, want ze zeggen het is een maand van liefde. Isabi penyang de chinso je gooi naar budget chinso. Dus laten we niet hopen. Alston Sanayong is signing out vanuit hier zo. Van je Karapasija Baka, Kusawena straat waar de heer Edward Belfort woonachtig is. Ciao. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na kulturu TV. Tam sabaka gang, de Canada pewang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu nyusu, pas de straat is resbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu nyusu, pas de straat is resbuntu. Suriname zo'n hele klan, maar go dep die hele kwan.